We krijgen visite. Maar eens even zien waar je binnen. Ja, hij is lief hoor. Hij is vermatst. Waar visite? Goedemiddag. Oeh, dat hier kan zijn, hè? Mensen van de televisie. Mevrouw Post. Maar eens even zien. Ja, geweldig. Een geweldig mooie hoon, hè? Ze naar de lager erin. Een lager erin. Ja, nou. Ja. Dit is een woonzorggroep met 8 bewoners die in een verschillende fase van dementie zitten. Wil je hem op scoort ha? Wil je hem op scoort ha? Oh jawel. Ja, vroeger ik een hoon, toch? En bij mij hebben ze gehoord zitten, zeker wel. Ja. Ik lief het, hè? Ja. Ik ben lief het, ja. Is er geen genoeg? Ja. Kist ook vernemen dat de situatie wel verandert op het moment dat de hoen en de katten erbij binnen? Ja, dat vind ik wel. Ja. Mensen die gaan echt maar die in gesprek en die vinden ik deze kat echt, zeg maar. En dan op een moment zeggen ze van, ja, maar het is net een echte kat, ja? Dus dat is wel heel grappig om te zien. Ja. Ze hebben wel trouw dat het net een echte kat is, maar op een moment leven ze zich helemaal weer in en dan is het voor hun wel een echte kat. Ja. Het is echt een verrijking. Ja, zeker. Ja, wij vinden het voor onze mensen echt geweldig. Ja. Eigenlijk iedereen moet zijn persoonlijk een eigen kat houden. Nou, goedemiddag. Mag ik heel even de kat lenen? Ja, dat is wel wat. Hij Hè? ze de kat wel in mij nemen? Heel even, ik breng hem zo weg. Het is weer kat. Is het jou eens net? Nee, Nou, dan neem ik hem even mee en breng ik hem zo weg. Het brengt een stukje rust bij een aantal bewoners, maar ik een stukje herkenning. Een protte bewoners die hebben een hoenhand of een kat vroeger. Hè. Maar als van dat de helft je denk van een burgerij komt. Dus herkenning. Dan had ik wel iets voorbeeldje nemen hier van die bewoners zijlessen van hij komt net bij mij op sleepkamer, want dan mocht mijn kat natuurlijk net. Ja, hè? Ik kan je best bloeien. Maar... Oh wee als jou stout bent. Wat gebeurt er dan? Dat wist ik nou net, dat mag maar bedenken. Oh, dan zetten we een boeten door. Nee. Oh, ik doe hier heel vol, ik werk hier al 18 jaar, dus dat is al heel skoft. Ja. Ik doe alle voorkomende werkzaamheden, dus eigenlijk gewoon een huishouding runnen met 8 bewoners. Zij wij weer, ik ben niet eerst van hun. En dan was de beste nooit in de gaten houden. Ja, maar dat komt goed. Dat komt goed, dat doen we met z'n allen, no? Toch? Te jaren, hè? Nee, ze hoeven alles net te wieten, nee, dat is ik zo.